Mijn strengheid, onverbiddelijk. Afschuwelijk, die wil al Tezel spelen. Ik kan niet verstaan waarom Van Tezel zo'n ordement er 2 maakt. Waarom zeg je niet wat je van bent? Je bent niet goed zeker? Ik kan als beginnend acteur tegen zo'n oude man in het vak nog niet kan zeggen dat hij niet van het vak als Tezel is. Ik kan mij niets meer schelen. Ik zie me wel zich toch niet meer pakken. En als ik het zou zeggen, dan echt het toch nee, sowieso een illusie. Jean, Ja? wanneer ga je nu tegen Suzanne zeggen dat wij van elkaar houden? Als de gelegenheid zich voordoet, zeker? En die hebben zich al 100 keer voorgedaan. Elke avond opnieuw. Het zijn niet de gelegenheden die tekort schieten. Niets wat mij tegenkomt, Suzanne, dus blijven door te zeggen dat het uit is. Ik wil daar zeggen, als zij ergens een nieuwe houvast heeft gevonden. En na succes met spelen, dan heeft ze toch al vast.